Epke Zonderland is wereldkampioen geworden op de rekstok bij het WK-turnien in Antwerpen. Na een 5e plak op de bregen wie Zonderland ta onzien specialisme, de rekstok. Het de verliezen hier goud mee won op de Olympische Spelen. Hij helle alles uit de kast en draaide een perfecte oefening. Ja, kan hij doorgaan? Met kracht gaat hij door. Jawel, hij gaat door. Het is een enorme sensatie. Gaat nu doorsteken, dislokeren met een hele draai. Ja, dat doet hij goed. Dan weer doorsteken, dislokeren met een halve draai. En dan stalder spreiden, anderhalve draai naar ellegreep. Fantastisch. Dan halve draai. Dan maakt hij nog even de kwast. Die moet nu zijn afsprong gaan komen. Hij moet gaan vliegen. De Flying Dutch. We moeten hoog. Dubbel salto, dubbel schroef. En hij staat weer. Hij staat weer. Jawel. En we zien hier in het stadion, iedereen gaat staan. Heel Oranje gaat staan. Epke Zonderland heeft hier weer een super oefening neergezet. Dat vond de jury ook. Maar een score van 16 blank werd Epke wereldkampioen. Jongen, wat een beleving hier. Epke Zonderland, eindelijk de ridder. Ja, eindelijk. Die wereldkampioenschappen ik heb fantastisch. Ja, die 12 plakken daar heb ik echt fantastisch van genoten. Maar nu weer het gewoon eigenlijk tijd voor de gouden plak. En helemaal naar Londen is de verwachting heeg. Maar ik voor diezelf wil gewoon heel graag die wereldtitel een keer pakken. En dit is natuurlijk wel een jaar waarop wij dat het koeren. Qua voorbereiding heb ik dan wel een gokje genomen om dit hier wel goed van mijn studie te gaan. Maar dat het dan toch lukt, dat is natuurlijk fantastisch. Ja, en het weer verhipte spannend, want dan weer al als vierde. En die grootste concurrent, die ziet al één en laatste pas. Klopt, ja. Ik wist dat Fabian Hamburg boven mij kon eindigen met deze score. Dus 16 punten. Zien moeilijkheid wie Sontje Pet Fjouwer. En de wist dat binnen een europunt outtrack, dat is echt heel moeilijk op rekstok. Daar zit al gauw op. Maar ik wist dat hij dat wel koer. En als hij foutloos zou gaan, dan zou hij de boppen komen. Ja, en dan toen weer zijn oefening klaar. Natuurlijk weer een hupje bij de uitsprong, het tiende. Maar hij krijgt zo goed de boppen kunnen komen. Dus ik heb toch wel wat geluk aan.